Hey, wisten jullie dat Spang wordt mede mogelijk gemaakt door Rabobank Venray en de gemeente Venray? Hallo, leuk dat je weer kijkt naar Spang TV. Spang bestaat nu een jaar. Om zo ver te komen als dat we nu zijn, hebben we gebruik mogen maken van het wensgeld van de gemeente. Maar wat is dat nu eigenlijk? Ongeveer een jaar geleden maakte ik gebruik van het wensgeld. Wensgeld? Wat is wensgeld dan? Het wensgeld is een initiatief van de gemeente waar jongeren gebruik kunnen maken als ze een goed idee hebben waarmee ze denken een grote groep jongeren te kunnen bereiken. Wat heb jij dan met wensgeld gedaan, Michelle? Ik heb Spang opgericht en dit kon ik natuurlijk niet alleen. Daarom zijn we nu met een hele grote groep jongeren en hebben we gebruik gemaakt van het wensgeld om dit te kunnen verwezenlijken. En voor welke jongeren is het bedoeld? Het is bedoeld voor jongeren tussen de 12 en 23 jaar. En ben jij de enige die er gebruik van heeft gemaakt? Nee, Youssef heeft er ook gebruik van gemaakt. Hoe ben je op het idee gekomen om wensgeld te gaan gebruiken? Ik zag het op de poster staan en ik heb het gehoord van jongerenwerkers. Ja, en zo kwam ik ook op het idee om het dan aan te vragen. En wat heb je met het wensgeld gedaan? Ik heb samen met een paar andere jongeren een hiphopfeest georganiseerd. En met behulp van de jongerenwerkers hebben we samen een hiphopfeest georganiseerd voor de jongeren hier in Venray en rondom. En was het een succes? Ja, het was een succes. En er kwamen rappers zoals Keizer, die is hier in Nederland bekend, maar ook bijvoorbeeld in Suriname. En er kwamen ook andere rappers zoals Abu en de beste beatboxer van Nederland, Hassan. Ja, en dat trok veel mensen aan, veel jongeren waren er. En ja, je kan de avond wel een succes noemen. Kun je het andere jongeren aanraden om wensgeld te gaan gebruiken? Ja, ik kan het zeker aanraden, omdat zonder dat wensgeld zou het ook niet, denk ik, niet mogelijk zijn geweest om dat feest te organiseren. En ja, als je een leuk idee hebt, zou ik het zeker aanraden. Kan ik ook ergens meer informatie vinden over het wensgeld? Nou, informatie vind je op de website. Die staat hier, of daar, of daar. Nee, toch maar hier. En daar kun je allemaal informatie vinden. Het hoogtepunt van het eindexamenjaar is naast de gala natuurlijk de stunt. Met het thema hippies gingen de leerlingen van het Raailand College helemaal los. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Lang zal ze leven! Lang zal ze leven! Ja, super man, zeg geweldig! Lang zal ze leven in de gloria! In de gloria! In de Meneer, bedankt. Ja, mooie stellage ding. Theatergroep Playback heeft in opdracht van Rabobank Venray een theatervoorstelling Crisis uitgevoerd voor alle leerlingen van het Raailand College. Op deze manier willen ze de financiële bewustwording van jongeren vergroten. Bjorn is een kijkje gaan nemen hoe het daar aan toe ging. We staan hier voor het Raailand College. Rabobank Venray heeft samen met Playback de voorstelling Crisis gemaakt. En wij gaan een kijkje nemen. Playback gaat dadelijk de voorstelling Crisis spelen. Waar denk je dat het over gaat? Sparen over de Rabobank, hoe je dat moet doen.
Oké, dankjewel. En waarom wil Rabobank Venray graag met jongerenambassadeurs werken? Dat is omdat wij direct aansluiting zoeken bij alle doelgroepen, waaronder de jeugd-jongeren doelgroep een hele belangrijke is. En daar willen wij ook heel graag een band mee opbouwen. Ons belangrijkste doel als jongerenambassadeurs is een stukje financiële bewustwording bij de jongeren. En daarnaast hebben we nog allerlei andere projecten, zoals bezoeken aan basisscholen, waar we ook gastlessen verzorgen. Door het jaar heen hebben we een spaarweek voor de kinderen tijdens de herfstvakantie, bankbattles voor de groep 8 op de basisschool. En ja, de financiële bewustwording daarin is eigenlijk ons hoofddoel. En dat sluit ook heel mooi aan bij het project wat we hier nu op Raailand bezoeken. Samenwerking van Rabobank Venray met theatergroep Playback. En eigenlijk een soort van interactieve voorstelling. En waar het precies over gaat, wil mijn collega graag vertellen. Rabobank heeft samen met de toneelgroep theatergroep Playback een voorstelling opgezet. Deze voorstelling heet Crisis. En het gaat ook een beetje over crisis onder jongeren. Het omgaan met geld en hoe gaat dat? Ja, wat mijn collega zei, het stukje financiële bewustwording wordt hierin toegelicht van... ja, je krijgt je eerste geld, of het nou zakgeld of het geld van een eerste baantje is. Ja, hoe ga je hiermee om? Je kunt het 1 keer uitgeven. Waar geef jij het geld aan uit? En wat voor risico's brengt dat met zich mee? Geef je het uit aan nieuwe kleding, schoenen, zet je het op een spaarrekening. Ja, daar wordt eigenlijk wordt een voorstelling over gegeven. Door middel van 3 scènes wordt er interactie gezocht met de leerlingen voor wie de voorstelling is. En er wordt tussen de voorstellingen contact gezocht met de leerlingen. Om te kijken van ja, hoe zouden jullie in deze situatie omgaan met jullie geld? Wat zouden jullie doen? Vinden jullie het verstandig wat ze hier hebben gedaan? Dus er wordt echt gekeken van wat gebeurt er in de voorstelling? En wat zouden jullie daarmee doen om een stukje bewustwording te creëren? Ja. Jullie hebben gekeken naar de voorstelling Crisis door theatergroep Playback. Je hebt de voorstelling gezien. Ja, waar ging het eigenlijk over? Ja, over dat een jongen geld heeft gejat voor een vriendin te helpen. Oké, en heb je er veel van geleerd? Ja. Ja, wat heb je geleerd? Als je een vriendje hebt, niet geld aannemen. Gewoon geen geld aannemen. En ja, ik heb de voorstelling zelf ook meegekeken. En er kwamen van allerlei dingetjes naar voren. Net als die vriendinnen die gingen shoppen. Zijn dat ook dingen die jij tegenkomt? Nee. Nee, jij bent zo verstandig om goed met geld om te gaan? Ja. Oké, nou hartstikke bedankt. De voorstelling zit weer op. Ik heb veel gezien, veel geleerd. En ik ga weer. Op het Raailand College zijn de eerste examens van dit schooljaar al uitgereikt. Maar 1 examen, elementair boekhouden, is lang niet zo saai als dat het lijkt. Je hebt net het diploma boekhouden in ontvangst genomen. Is boekhouden niet ontzettend saai? Nou, dat dacht ik in eerste instantie ook, maar dat valt reuze mee. Het is juist heel erg interessant. En ik heb zelf ook het vak management en organisatie op school. En het is een hele goede toevoeging daaraan en daardoor wordt alles ineens een stuk makkelijker en duidelijker. Dus dat is wel heel erg leuk. En wil je dan ook nog wat mee gaan doen dadelijk in je vervolgopleiding? Nou, ik wil zelf geen accountant of zo worden, maar ik ben wel van plan om in de toekomst ook wat met ondernemen en zo te gaan doen. Dus dan is het wel heel erg handig als je daar iets vanaf weet. Ik heb zelf ook een bedrijfje op dit moment in webdesign, blotteweers.com. En ja, daar ben ik heel erg druk mee bezig en daarom is het ook wel heel erg handig voor om iets van de accountancy dan te weten. Om alles zelf goed op te kunnen schrijven en zo. Waarom geeft het Raailand College eigenlijk extra lessen boekhouden? In het verleden is het boekhouden uit het examenprogramma verdwenen. En ik probeer dat nou terug te krijgen samen met mijn collega's, zodat leerlingen dan beter voorbereid worden op het examenprogramma. Plus, langs deze weg krijgen we de mogelijkheid om ook beter een aansluiting te krijgen met het praktijkleven. Want ze doen ook een profielwerkstuk. En daarin gaan ze onderzoeken naar bijvoorbeeld in Venray Centrum, in de Zwaan, of dat allemaal wel goed gaat. Of ze een kiwibes kunnen promoten.
of dat ze een broodjeszaak kunnen promoten. Zo doen ze allemaal praktijkonderzoeken. En langs die weg raken leerlingen beter voorbereid op hun toekomst. Tegelijkertijd kunnen ze kijken of het vak accountancy ook iets voor hen is. Maar was er wel animo voor? Want boekhouden lijkt me behoorlijk saai. Ja, het boekhouden zelf lijkt heel erg saai, maar het gaat veel meer over de adviserende rol van mensen in de toekomst. Dus die cijfers die heb je wel nodig, want op basis van de cijfers maak je een besluit. En juist die adviserende rol, dan praat je met mensen zelf. En het contact met die mensen, dat maakt het vak eigenlijk zo leuk. En wat gaat er vandaag gebeuren? Vandaag gaan we de diploma's uitreiken aan de leerlingen die het elementair boekhouden hebben gedaan. En dat wordt gedaan door Natasja Kroon en zij is directeur van de Associatie van Praktijkexamens. Dus dat is wel heel bijzonder dat ze helemaal vanuit Noord-Holland hier naartoe komt om deze diploma's uit te reiken. You think you're loving, but you don't love me. I want to be free, baby, you hurt me. You don't love me. I want to be free, baby, you've hurt me. Deze maand zijn Bjorn en Marieke naar Gijstra en Kastra geweest om te kijken hoe gastvrij het daar is. Laten we zien hoe het hun is begaan. Marieke en ik gaan vandaag 2 kerkdorpen testen. Gijsteren en... Oh, sorry. Ik wil Kastra zeggen. Marieke en ik gaan vandaag 2 kerkdorpen testen. Blitterswijk en Kastraai. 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 En we beginnen ook hier... Oh, dit is Gijsteren. Marieke en ik gaan vandaag 2 kerkdorpen testen. Gijsteren en Blitterswijk. Nou, we beginnen hier in Gijsteren. Ik ruik het al, het is een beetje een boerenlucht. Dus ik ben benieuwd wat er allemaal te beleven is. Toch? Zeker. Nou, we gaan eens kijken. Een goeiemorgen. Ik ben van Spank TV en wij komen de gastvrijheid hier in Gijsteren testen. Hoe gastvrij is Gijsteren? Gastvrij. Hey, wij zijn al eventjes onderweg. En wij hebben eigenlijk wel wat dorst. Zouden we hier misschien wat kunnen drinken? Ja, natuurlijk kan dat. Bedankt voor het lekkere drinken en wie weet tot de volgende keer. Hoi, een goedemiddag. Wij zijn van Spank TV en wij testen de gastvrijheid hier in Gijsteren. Hoe gasvrij is Gijsteren? Ja, heel gasvrij. Ik moet eigenlijk naar de wc. Zou ik hier heel even naar het toilet mogen? Je mag zo lopen, je mag zo lopen. Want... Dankjewel en tot de volgende keer. Graag gedaan. Hoi. Hoi. Succes. Hoi. We zijn hier lekker aan het wandelen door Gijsteren. Ja. En is het wat? Nou, ik zou je vertellen, we zijn vanuit Venray gekomen. Jullie gegeven als het open is, en dan kunnen we even lekker koffie drinken. En ik ga plassen en gaan we zo meteen verder lopen en we We zijn nou in Blitterswijk en we gaan hier de gastvrijheid testen. En zo te zien belooft het veel. Dus let's go! Helaas, ik denk dat er niemand thuis is. Op naar het volgende nummer. Een goedemiddag, meneer. Wij zijn van Spank TV en wij komen de gastvrijheid in jullie kerkdorp testen. Hoe gasvrij is Blitterswijk? Blitterswijk is hartstikke gasvrij. Nou, de mensen zijn altijd behulpzaam. Je kunt altijd binnen lopen bij iedereen, dus... Wat een toeval! Dag Wim. Wij komen de gastvrijheid testen hier in Blitterswijk. Dan zeg het maar. Wij zijn heel gasvrij. Ja? En hoezo zijn jullie heel gasvrij? Vraag het maar. Zeg het maar. We hebben best wel honger. Nou, oké, dan ja? schuif je eraan. Dan gaan we even boterhammetjes smeren. Hey!
Wim, bedankt. En ja, tot de volgende keer. Ja, jullie zijn altijd welkom. Mooi. Mooi, we weten dat. Nog een keer. Dat zal ik doen. Hey, doei doei. Hey, hoi. We zijn nou bij Blitterswijk en Kastraag geweest. En ja, tijd voor de punten. Ja, Blitterswijk, ja, wel leuk. Lekker een hapje gegeten, vriendelijke mensen. Dus ik vind het eigenlijk wel een 6 waard. Ja, vind ik ook. Zeker. Ja. En Kastraag? Gijsteren. En Gijsteren? Gijsteren, leuk boerendorp. Vriendelijk, behulpzaam. Leuke mensen. En eigenlijk ook hetzelfde als hier in Blitterswijk. Gewoon ook een 6. Zeker. Krijgen allebei een 6 van ons. Nou, dit was het weer voor deze maand. Tot de volgende keer weer. Ciao. Hey, we staan hier. Leuk dat je deze maand ook weer hebt gekeken naar Spang TV. Vergeet ons niet te liken op Facebook en volg ons op Twitter. We zien jullie graag de volgende maand bij Spang. Dylan, je moet weer. Wat? Spang werd mede mogelijk gemaakt door Rabobank Venray en de gemeente Venray.